Laura, brons en zilver in Londen. Wereldkampioen vorig jaar, tijdrit. Dat betekent dat jij nu voor die andere kleur nog gaat. Alles staat in het teken van goud? Ja, alles staat wel in het teken van goud op de tijdrit. Het is een heel ander parcours dan afgelopen WK. Dus het vraagt andere capaciteiten en een andere voorbereiding. Geldt dat bij jullie ook? Ik praat even raar misschien, maar klimmers en echte power tijdrijders. Gaat het bergop regelmatig? Nou, niet zo bergop als het in de Tour gaat. Maar korte beklimmingen willen we nog wel eens hebben. Afgelopen jaar het WK hadden de dames in ieder geval er een beklimming in zitten. Ja, die was niet heel lang. Als ik hem maximaal omhoog reed, het steilste stukje, was ik met 4 minuten boven. Dus dat is kort. Ja. Maar dat vraagt wel andere capaciteiten dan in Rio, waar het echt gewoon helemaal vlak is voor ons. Ah ja, dus dan heb je meer de Tony Martins van het wielrennen zou het dan zijn. Ben jij zo'n Tony Martin of ben jij meer een Froome als je dat voor tijdrijden hebt? Nee, meer richting het vlakke dan het echte klimmen. Aha. Maar er zijn er meer. Ah, concurrentie is er. Ja, zeker. En dat is maar goed ook, want anders is het ook niet leuk. Dat is ook waar. Laten we even kijken dan naar Laura de Vaan. Wat ik altijd mee wil geven is dat plezier voorop staat. Je kunt een doel stellen, ik wil de top bereiken. Maar als je nog helemaal aan het begin staat en dan aan de top denkt, dan is die stap eigenlijk te groot. Als je plezier hebt en je stelt dan haalbare doelen, nou ja, heb je het doel gehaald, stel je een volgend haalbaar doel. Zo kun je steeds hoger komen om wellicht de top inderdaad te bereiken. Dus doe het vooral stapje voor stapje. Ja, Laura de Vaan, stapje voor stapje. We zitten hier in Beek bij Sportlandgoed De Hamen. Toch een beetje het Paralympisch centrum eigenlijk van Limburg. Stapje voor stapje. En je hebt er ook nog een baan bij. Is het überhaupt nog wat te combineren joh, als je echt topsportbedrijf? Want jij bedrijft topsport. Ja, nee, dat is niet te combineren. Ik zou het ook niet echt aanraden. En helemaal in deze periode, ik probeer nog zoveel mogelijk te doen aan mijn proefschrift. Maar vaak ontbreekt de energie nog na trainingen om er echt nog gefocust mee aan de gang te gaan. Dus in deze periode staat het toch echt wel op een laag pitje. Want nu ben je ook vlak voor de Paralympische Spelen. Die zijn in het najaar. Die zijn 3 weken na de Spelen. Ja, wij beginnen, de opening van de Paralympische Spelen is op 7 september. Ja. En voor mij begint het programma op 14 september. En hoe ziet dan de route voor jou richting Rio eruit? Ja, we zijn nu nog volop aan het trainen en eind augustus gaan we nog op een laatste voorbereidende stage. En van daaruit vliegen wij op de dag van de opening door naar Rio de Janeiro. Hoe lang is de tijdrit? 20 kilometer. 20 kilometer rammen met je armen. Ja.